Er wie wat meer bewolking als gisteren, maar toch weer wel een noffelijke maaitijdsdag. Want in deze tijd van het jaar de hege temperaturen en droeg waar het wel wat sissen. Jongen en vannacht. Ja, de temperaturen, laat ik dan maar beginnen, zijn 3 graden op het vasteland, 4 of 5 graden op de eiland, net al te sterke wind uit west-noordwest. Krijgt 1, 2, daar bloedt het haast bij. Maar toch dat het flink opklaart en het aankwollet hebben we ook kans op mist of dichte mist. En dus een waarschuwing voor het verkeer. En dan morgen, we beginnen nog met die kans op mist of dichte mist of dampwaar. Daarna komt letter de zinnen nog wel rust even te vastgaan. Maar er blijft ook nog wel wat bewolking. Temperaturen morgen 9,5 graden, de hegere temperaturen in het oosten van de provincie. Ja, de wind zwak of matig krijgt 2 draaien uit noordwest, noordwest-west. Dan steeds maar uit noordwestelijke richtingen waai. En dan zetten we terug naar de nacht en ja, toch wel weer op een nij mist of dichte mist. En dan beginnen we dan maandag te morgen mee. En maandag, ik had het fruitzocht een temperatuur om bij de 10 graden heen. De zinnen er ik wel even bij, maar ik eerst mist en letter bij bewolking. En op Tonge is het prachtig waar. De zinnen is er flink bij en de temperatuur gaat richting 14 of 15 graden. Echte maaitijdstemperaturen. Warmte steeds maar. En op vrijdag is het nog altijd een prima warm als zo'n 13 graden droeg. De zinnen erbij. En sneeuwen lijkt het ik nog droeg te blijven. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.